Het is voor het eerst dat de vreemdelingenpolitie in Friesland onderzoekt dat er een crimineel netwerk zit achter het afpersen en bestellen van de daklezen. Als dat zo is, bloot het nevens de politie net bij streetkrantenverkepers, maar binnen muzikanten en biddlers dupière. Meestentijds uit het jeddere eerstblok. De methodes lijken die van een criminele organisatie. Dat er vaak wel eens driegen wordt van als die kranten net verkepers, dan weten we wel waar het wennest of we weten wel waar die familie wennet of er worden wat klappen uitgedeeld van nou ja, als het net luistert of net mij werkt, dan wist wat hij te wachten is hier. Dus er wordt enorm intimideerd. Dat docht de politie denken onder misstanden in de prostitutie. Ook het afpersen van streetkrantenverkepers valt van de wet onder mensenhandel. En daar zou een crimineel netwerk achter zitten kennen. Nou, wij hebben wel de overtuiging dat dat door grote groepen niet wordt. Als we zoeken naar het aantal organisaties, we zoeken naar het aantal streetkranten wat er zo maandelijks binnen, dan rennen het tot in Nederland in de honderdduizenden. Nou ja, reken maar uit, als het al 2 kwartjes tot €1 op verdienen kist en dan heeft bij machten om daar flink wat misken op te zetten, nou, dan kan dat een aardige cent opleveren. Hoe weten wij als kepers van een streetkrant, nou werd dat geld bedaard of kunnen we dat net weten? Nou, eigenlijk net, want aan de boetekant just het er net aan natuurlijk. En dat is natuurlijk wel een beetje een risico van dit verhaal. Er zit in die groep van straatkantverkopers, daar zit natuurlijk een uitwas, daar ben we nou mee bezig. Maar de doorsnee verkoper die is integer en probeert op een nette manier die krant naar de man te brengen en daar wat cent aan over te houden op voor zijn eigen onderhoud. De streetkrantenverkepers die wij uitsprutsen, moeten net voor uw camera reageren.